Maandag zijn de eerste bussen met asielzoekers aangekomen in Zwijkhuizen. En daarmee is het AZC, het asielzoekerscentrum in die plaats, weer geopend. Er zijn vandaag 92 mensen binnengekomen in AZC Zwijkhuizen. Er is plaats voor? 242 capaciteitsplaatsen. Waar komen deze mensen allemaal vandaan? Deze mensen die vandaag hier binnenkomen, komen voornamelijk uit Syrië. Als we landelijk gaan kijken, dan is eerst Somaliërs, dan Afghanistan, dan Syrië, dan Irak en dan Iran. Wanneer komen de volgende mensen? In de loop van deze week zullen we in de Zwijkhuizen ongeveer vol gaan stromen. De verwachting is dat we eind van deze week wel boven de 200 zullen zitten. Daar zijn een groot gedeelte kinderen van die dus naar school gaan weer in Schinnen, denk ik. Net zoals de vorige keer. Ja, met deze eerste lichting zijn 29 schoolkinderen, schoolgaande kinderen, die inderdaad per maandag naar school gaan. De daarop volgende mensen die gaan instromen, zullen wat minder gezinnen zijn, omdat we eerst de gezinskamers laten vollopen. En zo snel mogelijk zorgen dat we de scholing op gang kunnen brengen in verband met leerplicht. Burgemeester Barry Link van Schinnen is blij met de heropening van het asielzoekerscentrum. Ja, ik ben blij hier even te zijn om deze mensen te mogen verwelkomen. Blij dat wij als Schinnen onze poorten weer open kunnen stellen voor een aantal mensen die hier asiel komen zoeken. Waarom ben je er zo blij om? Omdat wij als gemeente een humane gemeente zijn, dit meer dan 23 jaar al hebben gedaan. Vorig jaar moesten de poorten helaas dicht vanwege een bezuinigingsronde. Maar wij hebben toch gezegd, wij proberen daar waar mogelijk die poorten weer open te krijgen. De kinderen uit het gezelschap gaan over een dikke week naar de Petrus Canisius School in Put. Onze school in Put is daar geheel op gespecialiseerd. En fijn dat we dat op deze manier weer vorm en inhoud kunnen geven. Van deze 92 mensen zijn er ongeveer 29 kinderen vandaag bij. Eerst halen ze, komen ze even tot rust, proberen ze in ieder geval een plekje te vinden om van daaruit langzaam te gaan werken aan ofwel inburgering dan wel terugkeer naar land van herkomst. Wij willen de mensen wel helpen in de zin van wat spot, wat spel, wat handenarbeid, noem maar op, dat ze hier op een normale manier kunnen werken of kunnen leven. En daar gaan wij voor. Daarnaast natuurlijk dat ze de kinderen op school op een goede manier weer kunnen integreren zoals we dat hier in Schinnen gewend zijn. Mensen die komen hier binnen en zijn verbouwereerd over waar ze zijn, weten ook niet precies waar ze zijn. En in de loop van deze dagen zullen mensen tot rust kunnen komen en kunnen gaan zien waar ze zijn. Hoe lang blijven ze hier? Is daar wat over te zeggen? Nee, daar kunnen we niks over zeggen. De meeste mensen die hier zijn, zijn Syriërs. Dat zijn mensen die ook een tijdelijke verblijfsvergunning hebben en een afwachting zijn van vestiging in een woning in Nederland. Is het gebouw een beetje gerenoveerd, een beetje aangepast, een beetje opgeruimd? Tevreden over het resultaat? Ja hoor, het is weer wat afgestoft, wat opgepoetst. Er is een nieuwe entree gemaakt. Dus ik ben blij dat dit gebouw weer zeker voor een jaar open is en ik hoop de komende jaren open blijft.